De eerste vraag die ik zou willen stellen is: uit wie bestaat de Fire Harvest? Ah, nou, we beginnen met Nicolai, Adels op gitaar, Jacco van Helst op bas, Gibson Houwer op drums. We hebben nog een vijfde bandlid die is er vanavond niet bij. Bart Lohman op gitaar en mijn naam is Gerben Houwer op gitaar en zang. Hoe kwamen jullie eigenlijk op het idee om de band The Fire Harvest te noemen? Zo. Ja, zo. Nou, de band bestaat al meer dan 10 jaar. En ik weet niet meer waar dan. Ik weet het niet meer. Oké. Okay. Maar klonk wel lekker, hè? Nee, met een quote uit de film of zo. Mooie, mooie sprekende beeldende titel. En maar ik durf niet meer te zeggen, sorry. Klopt het dat de band ooit was opgericht als een duo? Ja, klopt. Met nog een andere Bart die er vandaag ook niet bij is. Aha. Ja. En wat voor muziek was het toen eigenlijk? Ja, een soort singer-songwriter duo. Dus, twee akoestische gitaren. Ja, en ook al wel een... Amerikaan. Ja, wel al een beetje gruis en ruis, maar anders dan heden ten dagen. Okay. Als ik de band zie optreden, heb ik het idee dat dit muzikanten zijn die niet voor het eerst in een band spelen. Klopt dat? Nee, dat klopt wel. Ja. Ja, dat klopt wel, ja. Bij elkaar. Nee, we hebben allemaal spelen al. Ja, ik zal voor mezelf spreken. Een jaar of 16 in bandjes of zo. Dus. Oké. Okay. Ja, het is wel voor mij mijn eerste keer dat ik als gitarist meer me profileer. Daarvoor heb ik vooral drum gespeeld. In We Versus Dead? Precies. Ja. In Nederland hebben we, Nederlanders hebben de neiging dat ze muziek graag in een hokje willen stoppen. Stel dat je iemand ontmoet die de band nog niet kent. En je moet dan die persoon uitleggen wat voor muziek jullie maken. Hoe zou je dat dan doen? Nou ja, zoals ik zeg, ik speel een rockband. En dan vrij traag. Een trage rockband. Oké. Okay. Ja. Dan moet je misschien wel mee vertellen dat wij niet zo graag onze muziek in een hokje drukken. Nee, maar ja, dat is wel... Dat is de muzikaars wil je eigenlijk niet inderdaad in één hokje te stoppen. Nee. Ja, ik ben ook... Nee, maar dat beperkt ook, weet je. Mensen moeten gewoon de muziek luisteren. En het is leuk als het ze aanspreekt. En ja, daar is verder geen hokje voor nodig, misschien. Nee. Dus, het is wel de klassieke rockbezetting. Dus wat dat betreft is het gewoon een rockband. Ja. Als ik het goed heb, hebben jullie in 2012 jullie debuut-EP uitgebracht. Ja. Dat ging op een nogal bijzondere wijze, geloof ik. Dus met een Walkman. Op een mooi verhaal. Ja, op, ja, dat klopt. We hebben het opgenomen en vervolgens op 100 cassettes gekopieerd. Het waren bestaande cassettes van klassieke muziek. Die heb ik bijna oude meneer opgehaald die ze op gratisaftehalen.nl aanbood. En hebben we allemaal onze muziek overgenomen. Vervolgens in een Walkman gestopt en dat was de release. Ja, ik had ook begrepen, de man luisterde niet meer naar zijn muziek. Want hij was doof. Kon het niet meer. Hij was doof. Ja. Ik heb niet verteld wat ik met de bandjes ging doen. Had hij vast heel erg. Er zaten wel mooie bandjes bij. Mooie moderne klassieken ook. En zo. Ik heb zo'n aantal ook nog geluisterd. Ook. Ja, maar goed. Ze hebben een tweede leven gekregen. Sommige klinken heel goed, sommige klinken best slecht. Maar het was een oplage van 100 stuks, zei je? Was het 100? Ja. Hoe kom je in hemelsnaam aan 100 Walkman? Heel actief marktplaatsen. Nou, we hebben er nog 200. We hebben er nog een paar, dus ja. Als iedereen wil. Ja. Ik had begrepen, die liedjes die op jullie EP stonden, die waren op een iPad geschreven. Ja. Geldt dat ook voor de nummers die op jullie album staan? In mindere mate. Die eerste nummers heb ik thuis op de iPad in elkaar gezet, dus zijn we als band gaan spelen. Bij de tweede plaats zijn veel meer nummers samen. Jacco en ik hebben veel samen geschreven en in de oefenruimte verder tot nummers gemaakt. Wel vaak demootjes gemaakt op de iPad, maar dat ik ze geschreven heb op de iPad, dat is wat minder van toepassing. Ja, dat vroeg ik me ook af. Bij sommige nummers heb ik wel eens het gevoel alsof het uit een jam is ontstaan. Toen jullie de plaat opnamen, waren de nummers dan al helemaal af? Of ja. Hebben jullie ook dingen aan een toeval in de studio overgelaten? Niet veel aan toeval, nee. De nummers waren wel af. Ik denk in het proces daarvoor dat, nou ja, jam met mezelf op de iPad of met elkaar.
De nummers zijn, nee, die waren wel af, want we hebben het ook snel opgenomen. Dus live eigenlijk. Dus het is vrij simpel en doeltreffend opgenomen. Dus die nummers die waren wel klaar. Ja. Ja, sommige waren nog wel wat verser dan andere, dus daar hebben we Ja, de foam wil ook nog wel eens wisselen. Ik vind het ook wel leuk om een beetje te blijven uitproberen. Het is geen jam. Hoe nummer het beste werkt, zeg maar. Het is zeker geen jam. Wanneer en waar hebben jullie Singing, Dancing, Drinking opgenomen? De plaats opgenomen in Utrecht, zomer 2015, juli. In de Arkansas Studio. Arkansas Studio, Overvecht, tijdens Hittegolf en de Tour de France. Oh ja. In Utrecht. Dus de helft van de route naar de studio moesten we lopen. Ja, we konden er bijna niet komen. Er stond overal een haag van toeschouwers. Ja. Maar het is uiteindelijk goed gelukt. Het is goed gelukt, ja. Ik hou best wel van fietsen, maar ik vond opnemen wel net wat leuker. En hebben jullie hem zelf geproduceerd? Nee, we hebben twee country-Canadezen uitgenodigd. En die zijn aangeschoven uit 3 dagen om met onze plaat op te nemen. Oké. Ja, zowel technisch als productioneel. Als ik jullie album beluister, dan heb ik wel eens een beetje, het ademt een beetje in dezelfde sfeer die ik ook al proef bij platen van bijvoorbeeld Mark Lennigan van Low van 16 Horsepower. Is dat toeval of is dat iets wat jullie wel eens vaker te horen hebben gekregen? Nou, of ik het, Mark Lennigan hoor ik voor het eerst, maar ben ik groot fan van, dus dankjewel. Low, ja, en 16 Horsepower ook, ja. Ja, mooi band. Ja, dat vind ik mooie muziek, dus... Ik kan me voorstellen dat dat wel een beetje doorcijpelt na een tijdje. Ja, weet je, ja, muziek waar ik mee opgegroeid is niet waar, maar vanaf mijn 20ste veel naar geluisterd heb. Alleen een belangrijke tijd ofzo. Ja, zoiets. Ja, ik weet of dat voor jullie ook geldt, maar dat vind van, ik wel. Dus voor mij, mijn geschiedenis ligt iets anders. Ja. Dus ik heb eigenlijk alle referenties die voorkomen in reviews bijvoorbeeld, die... Nou, ik ken die namen wel, maar die zitten niet in mijn platenkast over het algemeen eigenlijk. Maar dat is misschien ook wel fijn, dat je gewoon... Ja, je hebt meer de punk erin. Ja, ik kom wat meer vanuit de punk misschien. Oké. Ja. Mark Lennigan. Ja, misschien zelfs wel wat Neil Young. Ja. Ook de langere stukken, Crazy Horse. Nou, niet bewust, maar dat is wel eens dat ik denk als je mensen die misschien wat minder grote platenkasten hebben, maar wel in de jaren 60 zijn opgegroeid, zeg maar, dan denk ik ook dat Crazy Horse wel echt in de buurt komt. Maar misschien ook wel in samenwerking met dingen van Neil Young zelf, want het is natuurlijk wel veel rustiger. Alleen de gruizigheid van de Crazy Horse zit er bij Vlagen wel in. Ja. Een beetje dat bonkige. Ja. Nou, ik zeg het ook wel zo tegen collega's van muziek nog een beetje Neil Young Crazy Horse. Ik ook wel eens, alleen als ze het dan gaan luisteren, dan herkennen ze niet altijd dat erin. Nee, dat is ook wel. Meer de gitaarsound, maar niet die droge ritmes. Nee. Als ik het goed heb, komt jullie album eind deze maand officieel uit? Hij is sinds een week officieel uit. Oh, is hij al uit? Ja, oké. Een week geleden uitgekomen. Gaan jullie nog toeren? Of? We komen net terug uit Duitsland voor een klein toertje. We hebben nu wat shows in Nederland en na de zomer staan België en Duitsland en Nederland op programma. Ja, kijken wat er gebeurt. Maar we hebben wel, staat wel goed. Het wordt wel mooi opgepakt. Toekomstplannen? Ik heb wat vragen weer. Eerst maar wat spelen. Gewoon doorgaan. Ja, we gaan gewoon door. We zijn vrienden, we hebben veel plezier. Dat is belangrijk. Ja, precies. We gaan nu eerst wat spelen. En dan gaan we eerst wat nieuwe dingen maken. We hebben geen haast. En het gaat om mooie muziek te maken samen. En dat lukt nu. Dus, Nog festivals waar jullie komen te staan? Nou, niet dat ik weet. Nee. Mensen moeten gewoon jullie Facebookpagina. Ja hoor. Ja, er staan shows op de Facebookpagina. Ja. Ja. Nou, bedankt voor het interview. Nou, dankjewel. Bedankt voor de vragen.